Een select zeilskip had hem samelen in het café van Sportstad Heerenveen, dat Epke altijd traint. Want als eerste Nederlander een gouden medaille winnen op het Koningsnoemer, de rekstok, verdient het een huldiging. En ze hebben nog meer in petto voor Epke. Voor mij is het een verrassing verder door, want dan mocht ik even een rolrit meisje met mijn Ferrari. En toen als afsluiter dit, dus ik nog een leuke mee gaan. Proficiat. Dank u wel. En ik hoop je nog weer op het podium. Ja. Alsjeblieft. Het is wel de beste reclame die je hak in, of net? Ja, nee, natuurlijk, absoluut. Dus daarom zijn we ook super trots. Daarom mogen ze in het zonnetje gezet worden. Omdat het is echt inderdaad heel erg mooi. We investeren daar veel in met elkaar, met z'n allen. Maar als het er dan op deze manier uitkomt, is het gewoon hartstikke leuk. Net alleen de Epke wordt in het centje zetten. Ik deze Celine van Gerner van Emmeloord, die direct traint. Ze waart bij het EK in Berlijn 2 keer zonde. Dat belooft dus nog wat voor de toekomst. Daar is Epke alweer met waarde. Want is het WK in oktober. Deze week is het nog even ontspannen, want ik heb wat te ver gepland. Gewoon tot het EK en dat echt een piekmoment lissen. En dan nou even een week rustig aan en dan volgende week dan weer bezig. Maar stiekem ben ik wel bezig natuurlijk weer. Maar zeker in mijn hollen weer met mijn trainingen in mijn hollen inderdaad. Dat maakt misschien ook wel, want ja, de verwachtings en dus de druk worden heel te grutter.